Sterk en kwetsbaar. Hege toppen en diepe dalen. Een fenomeen is net meer. Beste Fries is Liewe Westra uit Moenijn. Liewe Westra. Op 14 januari verleerde hij de dreigste wedstrijd. Die Chin en mij hemzelf. Liewe Verstoringswaagdijk. Weend in een garagebox. Zijn naasten achterlittend in verdriet en onmacht. Het verhaal over het laatste jaar van Liewe is net het mooiste. Maar wat wel verteld worden, vindt de familie. Vriend van Liewe en van de familie Freddy Haak docht het wut. Als je je moet zien, dat is natuurlijk een hele zware tijd voor hun geweest. En ze krijgen natuurlijk heel veel vragen van, wat is er nou bad, wat is er gebeurd? Dat vinden ze best lastig. En daar was eigenlijk afschiet van hem. Ze willen dat nog één keer vertellen. Nou, dat mag ik dan doen. En dan was het afsluiten en dan was een nieuwe herinnering, zat er echt wie en net het laatste hier. En waarom kunnen ze het zelf net vertellen? Ja, het is natuurlijk een enorme emotionele rollercoaster geweest, wat heel zwaar voor hun is en ingewikkeld. En ik denk dat dat voor hen heel moeilijk is om dat te uiten. Dus vandaar dat ze mij vragen. Ja, hoe gaat het met de familie? Nou, ze had zwaar. De ene dag gaat beter dan de andere. Het is natuurlijk, je bent je zoon kwijt en je broer en die krijg je net weer terug. Het is moeilijk, hè? Reacties die er komen, nog altijd wel dingetjes op internet, is heel lastig voor hun. Dus ze had er best zwaar mee. En zij iets met slieten, denk ik. En zou je zoon verliezen, ik denk dat dat nooit sliet. En Thomas Sietsma, de schreeuwer van de biografie Het Beest. Zij vertellen uit namen van Mem Ali, broer Jan Hendrik en vrouw Ingrid wat er badde in 2022. Wat er om vooral ging en wat er op die fatale dag 14 januari 2023 badde. Nou, Liewe is de nacht voor zijn sterren net thuis kwam. Zijn slaapadres werd er verblauw. Daar is hij in de ren van de morgen aankwam en is hij gezamenlijk naar zijn werkplaats gegaan. Hij was net al te fit. Om een uur was ongeveer oerstolwer, rond middaguren, had ze behoorlijk met drugs tegen naam protesteerd. En in die middag viel het zich net lekker, is er naar boeten gegaan en daar is er later boeten voor. En we hebben autopsie doen op het lichaam en daar is bleken dat er een protospeed, crystal meth, ecstasy en slaapmiddel in zijn bloed had. En hij is uiteindelijk gestorven aan een overdosis speed. Dus hij is ze gongen gezamenlijk. Wat voor gezamenlijkheid wie dat? Nou, als hij Liewe hier daar een pand en daar hier zijn werkplaats en daar hier de mensen ontmoet, werd er mij opluts en daar dienen ze al je klusjes en dingetjes en dat is eigenlijk de setting waar het in verblauw. Ja, ze dienen daar putjes en dingetjes. Wat dienen ze dan? Nou, ze zijn met auto's bezig, autopoetsen. Hij wil van alles wil we bedenken. Hij is zich inschrijven bij kaarverkoophandel. Maar wat precies zijn doel weer, weten we eigenlijk net. Nee. Ze dienen al je putjes, maar ze broekten dus een heel soort drugs. Dat is zeker, die bleek natuurlijk uit het autopsierapport dat er behoorlijk drugs gebruikt werd. Ja. Nou, dat is echt Liewe zijn probleem van vroeger uit natuurlijk geweest. En dat is helaas teruggekomen. En wat voor mensen winnen dat, de werd hij mee omgeven? Ja, ik denk dat je zegt altijd soort. Ik denk dat mensen winnen misschien wel met hetzelfde probleem. Ik weet dat net exact. Ik ken de mensen verder net. Maar wat blijkt is dat ze daar gezamenlijk wel zulke soort activiteiten op houden. Dat het leven van Liewe zou eindigen, wie dat voor jou een verrassing? Als mijn perilinisch vregen zijn, dat is zo'n grote verrassing wezen. Maar het laatste hier net meer. Ik zie het, oneerbiedig zijn, zie ik er misschien al zo'n beetje op te wachten. Dus zij zou een perilin hier dit net tocht? Nee. Dus en waarom net toen? Nou, we gingen toen dat boek maken en wat contact houden. Toen je eerst naar Australië, daarna naar Spanje. En ik hier wel wat contact met hem en het liep goed te gaan. Hij natuurlijk elke dag lekker fietsen in de zinnen. Hij een mooie en leuke vrouw onder haakslijn. Het liep vrij goed te gaan. En toen dacht ik van, dit is misschien wel goed voor hem. Hij is uit Nederland, uit Friesland, de media. En dacht, is voor hij kan gewoon in
in alle rust en als je eigen invulling eigenlijk zijn leven vorm Jan. Ja, het gaat gewoon heel goed. Ja, ik ben gelukkig, ben trouwd, mooie leve vrouw uit Australië, dus ja, nee, het gaat heel goed, ja. Dus hij is het laatste hier, dacht ik wel hield iets van, dit kon wel eens min aanrennen. Waar begon dat gevoel bij jou? In de zomer denk ik vorig jaar. Toen ik dus kreeg te jaren dat er waarom weer in Nederland, ik wat rare Facebook berichtjes zo en dan. Contact er net meer, zat het wie, volgens mij in juli denk ik of augustus nog heel kwaad mij bellen. Maar dat weer 20 seconden denk ik of zo. En toen had ik volgens mij bij Freddy Haak een beetje en bij wat oren vriend van wat weet je hem. En toen begon het me een beetje duidelijk te wijzen dat er daar in Noord-Holland zit en dat er net meer zo lekker in Spanje zit en fietsvakanties onthouden meer en toch rare dingen onthouden meer. Het laatste jaar wie er haast geen contact meer. Wiels Leeuwen doch zijn vertrouwensbaan hiermee de bij de Mali. Nou, ik ben altijd heel goed bevriend met zijn broer, Jan Hendrik. En ik denk dat we bij de jeugd al ongeveer samen fietsen. Zo lang ken ik Leo ook al. Nou ja, ik ben nu 44. Dus ja, bij de jeugd ben ik hier stoven. Dus zo lang ken ik Leo al. Wat voor soort vrienden wie Leo voor jou? In het begin werd het gewoon een collega wielrenner. Later, toen er eigenlijk na zijn stop, dat er net mijn fiets terugkwam bij het wielrennen, kreeg ik wat een andere baan met hem. Ook omdat ik later zijn ploegleider werd. En later dat het prof worden en dan krijg je wat een andere baan. En eigenlijk toen zijn carrière stopte, toen kregen we een hele hechte baan. Want toen had ik hem eigenlijk heel bot geholpen met al zijn problemen die er hier. Met name het zakelijke vlak, ja, dan komt ik het persoonlijke vlak bij soms. Dus hij vertelde me eigenlijk alles. Ik hier een productcontact met hem, vooral de laatste jaren. Dat we het boek aan mij weer super intensief. Dan kies je het echt door dagelijks contact en dan ben ik een weekend bij hem geweest, aan tafel zitten. Nou, we zijn hele leven sprutsen en toen vernam ik dat er mij heel veel in vertrouwen namen. Soms ik dacht van, ik schreef wel die boek, maar ik om die eigen grenzen te denken. En dan had me wel 's nachts bellen dat er heel het ontdringen wie en dat er net wist hoe hij dat moest oplossen en dat er misschien wel moet kappen, omdat ik die problemen met de zaak vernemen hier, kappen met het leven dan. Maar dat jij er meer Kappen als met het leven. ja, maar dat jij er meer als een soort dreigement van dat er net meer iets is van help me even of zo, dan dat er dat minder, dacht ik. Dus ik denk dat er een paar van dat soort mensen om me heen hier die er altijd in geval van Neet daar contact mee zocht en die er misschien ook wel heen ging om advies te aan, want hij had ik ook een keer mee alle papieren van de rugzaken laten zien van ja, wist je hoe maak je eruit komen? En ik heb wel een blauwe manje ruggen gestudeerd in Grijs, maar toen zei ik nu ja dat ik zei zie ik een goede advocaat, wil hij helpen, maar daar ben ik net voor. Ik ben ook die schrijver van die boek en ik wil die best helpen. Maar er moet enige distantie wezen. Nou, en dat is net mijn vakgebied, dus ik kan wel wat zeggen over een rugzaak, maar daar vertrouw ik mezelf ook net in, dus dat is net handig. Dus dat wie wel een sterke vertrouwensbron en even begrepen elkaar daar wel in, denk ik. Ja, dus hij wist net altijd lekker goed wie hij wilde en wie hij net vertrouwen kon. Mm-hmm. Hoe vaak is er daar de mist mee ingaan eigenlijk? In zijn leven. Vaak, denk ik. Dat begaan al van zijn puberen tot laatste gewoon. En een wielrennerij is dan een tijdje was dan hier natuurlijk een groot doel en wie er prut trainen werd er dus ik weinig uitwijkmogelijkheden kon uitje. Maar toen binnen wel jongens bij een West in Monaco en in Kalpen werden prut trainen. Ja, die vond net het beste mijn voorheen. Die wist dat er een prut yield in bij Astana. Dat ze prut toch wel op stap ben geweest. Prut yield verbrast zijn of Leeuwen had het yield verbrast en zij maakte me daar gebruik van. En dat wie bij een boek wist ik dat ik al een beetje, maar dat had ik toen wel een beetje boet beschouwing litten, omdat ik dacht ik moet hem een beetje in bescherming nemen. Zeur eens om die hinnen. Mooi waar. Lekker fietsen. Waarom naar 2022? Kalpen. Een schimber zwaargeleers bestaan. Meisje leefde Ingrid. En toch gaat het weer mis. Wie 2017 dat hij natuurlijk stopt is met het wielrennen, heel abrupt. En problemen met zaakwaarnemers. Meestal uit het verliezen werd er afspraken, maar maken hier maar net goed op papier. En de eenzaamheid in het wielrennen als bij elkaar zorgde er eigenlijk voor dat er depressief was.
En toen is er terugkwam vanuit Monaco naar Tië. En dat was eigenlijk al een hele heftige periode. Werd er eigenlijk al hele verkeerde dingen die. En wat waren dat voor verkeerde dingen? Nou, toen broekte het ook weer een de drank. En hij ontspoorde heel veel. Hij leid meer op bed en meer van het nachtleven omdat het deze aan het sporten was. En we konden geen grip op hem krijgen. En uiteindelijk hebben we dus Bossevier gekregen om hem terug te halen naar Tijen. Daar hield hij zijn huis nog. En toen eigenlijk vrij snel waar ik inschakelen, want toen werd zijn auto van Obrerau hellen, die werd in beslag namen, omdat er de rugzaak verleerd in zijn zaakwaarnemer. En daar ben we toen met Jan Maarten Paulus, advocaat, mee aan de slag gegaan. En daar is eigenlijk de oorsprong van de verbetering, zeg maar. En we had hoger beroep later won. Dat was natuurlijk een hele mooie voor hem. En hij is toen naar Spanje gegaan. Inmiddels weer getrouwd met zijn vrouw. Ja. Met zijn naar Spanje gegaan. En daar vonden ze in rust wel wat. Wij hadden wel het idee van, als er in Nederland bloedt, dan komt het toch weer bij al die meisken, waar ze verliezen leidt. En als er in Spanje is, dan kinderen opnieuw beginnen. En dan kinderen zijn droom naar een fietshotel, met meisken te fietsen. En dat leek is het allerbeste. Ja, ik had er een product toch, maar ik kan net een beter werk vinden, denk ik. Ik denk dat het de beste baan is die er is. Een beetje fietsen, sporten. Mijn gasten en mijn vrienden. Op een gegeven moment dan, is de coronapandemie voorbij. Dan begint eigenlijk zijn bedrijf te rennen. En dan komt er toch ook wel wat druk op zijn schouders. En dat merk ik ook, want dan begint er vaker te bellen, bevestiging te vregen. En dan barren er een paar dingen. Onder andere het ongeluk van Amy Pieters werd er vrij dicht achterfietste, heel toevallig. Nou, Liewe, wie hier best wat trauma van alle gebeurtenissen die er in het wielrennen meemaken hier met valpartijen. En dat ziet hem heug. En dit kwam heel hard bij hem binnen. En dat was eigenlijk wel de eerste klap in het gezicht. Hij belde me direct. Hij zei, dat is helemaal in de war. Ik zei, jongen, doe maar rust nemen, doe maar erbij gaan. Maar goed, Liewe is een hele lief en goede jongen. Die wil het voor iedereen goed doen. Dus hij begon zich daar een beetje aan te bemoeien. En toch dat er zorgzaam wezen moest. En dat voelde hem zwier. Dat ongeluk van Amy Pieters. Mm-hmm. Wat wist u daarvan? Wat voor invloed dat op hem hier? Nou, ik wist wel dat toen tijdens het boek vertelde ik al dat er achter het ongeluk van Stig Broeksie zit. Dat is een Belgische wielrenner die eigenlijk vast hetzelfde is hoe ik hem. Of ik heel wat op zijn hollen. Wie ik hersendood, zo goed het was, ging zijn joegens eigenlijk geen kans meer en die krabbelde weer op. En hij had toen verteld dat er onder andere door die valpartijen steeds meer moeite kreeg om rijden in het peloton. En dat juist wel van meer andere wielrenners die daar gezien krijgen. Of wat boven de 30 rijtje en toch iets meer kunnen reflecteren dan de jonge 20er die beliende uitdalingen in stad. Dus toen Amy Pieters dat gebeurde en ik had pas letter dat hij erbij stond hier, dit had effect op hij, want hij helpt iets altijd heel gauw naar hemzelf. Hij kan hem net loslaten. Als wij erbij zouden staan, zou dat heel veel impact op je meidje. Maar we kunnen wel op een gegeven moment zeggen van, je kunnen wij niks van dwalen, het is heel erg en we gaan prutten verdriet. Maar Liewe kan er net echt afstand van meidje en die kan zelf eigenlijk in een depressie rijden terwijl wat hij in oors mij maakt. Omdat er eigenlijk jou tonen hoe groot hart er eigenlijk had. Maar eigenlijk dat er daar geen manier van kan vinden om daar afstand van te nemen. Zelf weer ik in oktober dat hij hier daar. Toen zeg ik dat Liewe al een heel soort dronk. Ja, dat is iets wat eigenlijk elke keer terugkwam. Dat ging mij vlagen. Hij had ook wel in therapie geweest, maar hij voelde zich daar dan eigenlijk ook weer te goed voor. En dan wilde de taal net machtig in Spanje en dan konden de meesten net verstaan. Hij ziet bij de AA of zo. Ja, zei iets. Ja, en dat ging dan 2 keer goed en dan wie dat ik weer gebeurd. En dan, soms ging het ook weekend goed, maar als er in de gezelschap weer en een oor net een drankje, dan kon hij de verleiding ik net weerstaan. En dan naam rek. Ja, en Liewe is in alles, het is alles of niks. Zie hem zelf, het kon nooit normaal. Dus het werd net 1 biertje en 2, maar dan kwam de 3e en de 4e ek, want zij weer. Dus de verleiding wie gewoon heel grut bij hem. Daar ging het in 2021 dus al wat minder. Ja. En dan komt dat ongeluk met Amy Pieters. Ja.
En dan toch blikken dat Liewe heel gevoelig is. Ja. En Ja, en dan wordt er daar enorm terugrekken. En dan gaat het bergafwaarts. En dan, wat gebeurde er dan met hem? Hij begon daar te bellen, maar wat gebeurde? Wat zeerst gebeurde? Maar hij alle dingetjes die er dan binnen, die gaat er aangrijpen. Dus de ene dag is het praten over Amy Pieters. De andere dag is het over een zaak die een huurcontract wat net heel lekker rent. De andere dag is het over familiedingen. En dan is er al daar. Hij begint te ziekjen. Hij begint heel erg te malen. Ja, hij begint een beetje trot te draaien voor je gevoel dan. En dat is soms zo best dat ik hem 2 minuten naar de lijn hier en dan weer er heel depressief. En binnen 2 minuten weer zo vrolijk als wat. Dus dan wie ik heel snel klaar. Maar soms moest ik ook wel 3 gesprekken daar voeren om hem weer een beetje up en running te krijgen. Dus die depressiviteit kwam dan ik terug. Ja. Wie die onder de medicijnen daarvoor? Op dat moment net. Nee. Daarvoor wel. Hij had dat wel dienen. Ja, maar hier had ik moeite mee om die medicine te nemen. Want dat had natuurlijk ook andere bijwerkingen. Werd er net gelukkig van worden. Nee. Hij was er dikker van. Ja, en minder snel op de fiets. Ja. Nou, dat kon natuurlijk net. Nee? Nee, zeker net. Liewe wie natuurlijk altijd wat mansje. En die wil altijd zien laten dat er de ex-Astana-wielrenner weer. Dus hij liet zich er net graag houden. Ik vraagde hier nog een tijdje contact te zoeken naar hem te fietsen. Toen kreeg ik corona. Ik met Ingrid stiekem regeld zodat ik hem zou verrassen. En ik hier van werk had ik nog een paar keer contact met hem. Dat ik er op camera vertellen of voor de krant hoe de Tour bijvoorbeeld beleefd. En dat we daar een herinnering kon ophalen. En toen toen de heen te fietsen en corona kreeg dat weer dat laatste echt dat we echt intensief even daardoorheen. Maar soms appte ik hem ook van dat we dat Giro zitten zien of welke ronde van Vlaanderen of wat dan ook. En dan denk ik van wat denk je ervan? En dan roenen wel leeg. Dat vonden we wel leuk om een beetje te horen. En in de simmer wie dat wie er naar meer. Nou, hij begon steeds meer met drank te broeken. En daardoor werd ik agressiever. Gang eigenlijk de relatie met Ingrid ik kapot. Die kon er net langer mee omgaan. En dat begreep de familie ook heel goed. Dat je dan stappen met je maakte. Zij dat ze uiteindelijk zijn had, Leeuwen, ik won het langer. En en dan is dat natuurlijk een explosie. En toen hebben wij gelukkig hem zo 4 kregen dat er een Nederland gang is. Ja. Wat ik begreep is dat Jan Hendrik op een gegeven moment naar Spanje kwam. Ja, die wie daar voor vakantie. En op dat moment ging het eigenlijk heel de berg afwaarts. Dus Jan Hendrik had in plaats van vakantie daar een huddeweek gaan om alles te regelen. En ik denk dat het heel goed in had. Ja, want hij was gewelddadig. Wat die hij? Ja, hij werd echt agressief en begon met dingen te smieten en dingen te vernielen. Nou, en dat is natuurlijk wel een angstige situatie als vrouw zijn dat dat vlakbij je gebeurt. Dus ik begreep dan dat je dan zegt van nou is het klaar. Ja, en wat heeft zij daarmee dienen? Want Spanje is een streng land. Ja, nou, daar binnen de nodige acties ondernamen werd toch Liewe inderdaad geen contact meer hebben mocht met Ingrid op dat moment. Is hij met justitie in onrekking kwam? Daar binnen wat dingen op papier zetten inderdaad, ja. En toen? Nou, toen blauwdraak ik niks over zijn oer en dat hij terug moest naar Nederland. Maar hij wie net meer in dat huis, steeds maar. Nee, hij wie net meer in het huis, nee. En Jan Hendrik had er een rol in spelen, ik. Ja, Jan Hendrik had er denk ik een hele goede rol in spelen om dat goed te halen. En dat is ik in alle vrede is dat gang. En in beide goedkeuren, best uit elkaar gang. En is Liewe op vliegtuig gestapt naar Nederland. En wanneer wie dat? Maaien vorig jaar. Maaien vorig jaar is Liewe op het vliegtuig gezet eigenlijk, hè? Ja. Zou ik het wel stellen? Waar ging je heen? Toen is er dus naar Noord-Holland gegaan. En hij zien het bedrijfspand wat er hier en de mensen die daar bij betrokken waren. En daar is er heen gegaan. Hij vond natuurlijk het lastig hoe wij erin staan. Wij wie een hut en daar kon Liewe moeilijk mee omgaan. Liewe wie wel een jongen die graag zijn kop in het zand stuurt. Dus die had net graag kritiek. En dat vond ik heel moeilijk. Maar dat wie voor mij op een gegeven moment... ik hoort en duidelijk wijs, vooral specialisten zeggen van... je moet duidelijk wijzen en hut wijzen en net eromheen draaien. Nou, dan moet je dat doen.
En dat vond iedereen die zei, zijn leeuwen van doe maar hulp ziet je, ja, die verbanden een beetje uit zijn leven. Dus eigenlijk alle mensen die goed, eigenlijk het beste mijn voorhielden, daar hield de moeite mee. Dus iedereen die contact zag, dat gelde ook voor Thomas, dat gelde voor mij. Die zeiden van ja, de maar hulp zieken, de maar wat een douane, daar hield hij ook geen contact mee. Hij wilde het net onder regen komen. Dus hij liet zelf het goeie los. Hij liet de goeie los, ja. En dan sta je daar, aan de zijkant, als vriend en familie. Ja. Ja, en dan is dat heel moeilijk. Voor de familie heel moeilijk. Je let dat los. Hoe doe je dat? Want je weet hij zit in Zwaagdijk. Je weet het gaat net goed met hem. En dan zeggen specialisten, liet het los. Ja. Ja, dan is het met elkaar erover praten. Dat is het enige wat je doen kan. Ja, net geen contact meer. En hij zag geen contact meer. Dus dat wie dan makkelijk. Want wij waren natuurlijk de meesten die het los liet. Want hij vond het net leuk om te jaren wat wij er van vonden. Dus ja, dan mag je gewoon net met Belling hier contact meer opnemen en het loslaten. En ja, dat is vreselijk. Zeker ik voor de mem. Absoluut. Ja. De hele dagelijks contact mee. Hè. Hij, tot mij voor hier bellen. Hier hij dagelijks contact met zijn man. Ja. En daarna net meer. Toen het gebeurt. Hij had nog wel thuis West. Ja, we hadden nog, er is nog een poging die om. Op een gegeven moment kwam het toch van, joh, ik wil hulp worden. Toen is er in Friesland geweest. Dat wie in juli. Vorig jaar. En ja, toen wilde toch hulp worden. En dat heb ik bezocht, maar dat is net slagen. Hoe lang had hij bij mem thuis West? Hij had er een dag en een nacht best. En wat gebeurde er? En hij werd weer agressief. En ja, woe toch weer net. En uiteindelijk werd ze agressief dat de politie eraan te pas komen moest. Om mem te ontzetten? Ja. Wat deed hij? Agressieve uitingen. En ja, zo erg dat het toch wel... dat Ali toch wel zo angstig was dat ze maatregelen nemen moest. En is hij toen oppakt? Hij is mijn naam en uiteindelijk is er naar Noord-Holland weer teruggegaan. Omdat hij net opgenomen werd koer. Precies. Want dat woe Ali ik, dat hij opgenomen werd en Jan Hendrik en ja, en we woonden het al jaar. Maar in Nederland gaat dat net zo makkelijk. En dat wordt het zo lang. En dan komt de oorleeuwen weer naar boven en wordt er agressief en wil er toch net meer. Ja, en dan gaat het fout. Toen is hij vluchten, steeds maar. Hij is weer naar Noord-Holland vluchten. En wat gebeurde er toen met de familie? Dat had wel de ommekeer geweest dat ze echt in zeggen van en nou laten we het echt los. We hadden bezocht, we hadden alles dienen. En nou maar we het echt loslaten. We moeten nou echt het advies van de specialisten opvolgen. Ja. En daarna is eigenlijk alle contact verbrutsen. Toen is het verbrutsen. Ik had zelf nog 1 keer contact gehad in september. Met hem. En dat wie via de app. En derde, dat weer mijn laatste signaal. Ja, en dan is het dat is een hele gekke periode in. Waarbij ik wekelijks met Jan Hendrik praten. En daarover, omdat we wekelijks met elkaar fietsen. En daar bloedt het dan bij. En je houdt Facebook en internet in de gaten, wat er aan de waan is. En that's it. En dan onderhoud je contact met Ingrid. En dat is wat er dan gebeurt. Denk je dat hij nog enig inzicht hier in wat hij deed? Daar ben ik bang voor van net, want ik denk eigenlijk dat van al mei vorig jaar Leeuwen net met Leeuwen wie en dat zeker net wist waar hij mee bezig was. In ieder geval, dat kan ik me zo voorstellen. En het is natuurlijk heel vervelend om aan de zijlijn te staan dat er misbruik maken wordt. Maar aan de andere kant is het zijn eigen keuze geweest. En daar kun je dan van alles van vinden, maar het is een volwassen man en daar ga ik geen stuur door. Nee, en je moest het loslaten. Je moest het loslaten. Ja, en dan achteraf... zul je misschien wel dingen? Of? Ja, zeker. Maar dat moet je loslaten. Het is zoals het is. Ja, dus het is net zo dat de familie nog helemaal graaft in wat er al je gebeurd is en wie eventueel
dingen met hem dien het. Nee, dat is net onze intentie. We willen dat loslaten. We vinden het heel vervelend. Het is Leeuwen zijn keuze geweest wat er dien had en dat laten wij los. Hoe moeilijk is dat eigenlijk? Ja, dat is vervelend. Maar goed, het is zo. Thomas is in september 22 de laatste uit Friesland die het Leeuwen spreekt en sjocht. Wat trof zo'n? Nou, ik wist dat er daar ziet. En ik dacht van, ja, ik wil je net samen maar heen. Dus ik hier contact met Laurens ten Dam, de wielrenner. Dus generatiegenoot van Leeuwen, iets ouder. En die komt uit hetzelfde gebied. En ik vertelde hem het verhaal. En toen zei hij van, nou, als je net dwars of net helemaal wist welke situatie stond. Want het was net helemaal van verrassing was steen. Ik kan wel een rondje fietsen en dan doe ik alsof ik daar langskom. Want dat zit letterlijk in mijn trainingsrondjes. En die ging hetzelfde daarheen en die bellen jongens van, nou, hij lukt ze met heel erg gewoon in Leeuwen jongen, in een kwarte broek en een shirt om. En zie je het op zijn knibbels, het onkruid tussen de tegels zwaait te halen op dat opritje daar van hun pont. Ja, en hij zei van, ja, dat is echt, hij zei van, ja, het ging clean, hij shirt er net uit. Hij is verward. Hij is misschien het psychotische omwissel, dus ik denk van, ja, doe draaf terug. En dat wie voor mij wilde onleden van, oké, dan ga ik morgen, of ja, volgens mij wie het letterlijk de oren duimen, dan ken ik nog een dag tussen zitten, dacht ik ga er gewoon heen. En precies op die dag plitste volgens mij in de moa's wat op Facebook mij het Zwaagdijk erbij. Dus toen hij mij zei, onkamer hier en ik rond uit de auto en ik zeg een orenmonster en ik zei, ik zie je Leeuwen West. Toen wezen ze naar die garage. Dus die daar, ja, ik ben met mijn sleutels weer bezig. Ik zei, wat sto je hier? Ik zei, nou, dat sto je in Zwaagdijk, wie is het net zo moeilijk met hem te vinden als de Jezus wezen. Want ik wist nog dat het pond ooit ik van hem weer. En toen bleef ik in zitten. Maar ja, toen schrok ik had jongens van mijn bromreis mij Freddy bellen. En het vond ik uitlijn dat ik wel heel schrok. Ik ken nog nooit zoiets jongen eigenlijk. Dat komt Wat bel. Omschreeuwt is? Ja, het is een autogarage. Of dat officieel is een autogarage, maar wij zullen nu zijn auto daar nooit heen brengen in ieder geval. Het is er zit 12 vloers, zit een vloer en daarboven zit een vierde. En Leeuwen die beneden bij een auto te klussen. Terwijl ik het eerste wat het meer te binnen schiet, wie dat hij mij ooit vertelde dat het een bron van een fietskoer wist. Dus ik dacht, wat best dan wel, maar dat zei van, nou, was koffie. Toen ben we naar die vierde roen, waar een grote hoen roen. En daar lijn een matje, die lijn nog zoals die nacht, die lijn. Dus een matje is op een camp, net een opblaasbaar, maar zijn yoga matje meer achtig iets. Mijn sleep zei ik heel eenvoud en een liedskessentje. Heel smarrig, heel vettig de vlier. We zaten in de autogarage, zei ik haast, wie net opbroemen. En hij zou vegen en ik zeg op zijn armen een veeg. En hij diezelfde kwarte broek en t-shirt, want daar vreeg ik met die en hij. Ik zei hast net meer kleren, wat hast? Het zei, nee, dat is het enige wat ik had, dus als er wat hast, dan neem maar mij. Ik had Laurens ten Dam had letter nog kleding bij hem bracht ik. En hij zei van, ja, hier sliep ik. En dat was in september. En dat, ja, ik had dat is die koffiezetapparaat op een koelkast volgens mij. En dat weet wie ik niet in dringen. En Laurens als die me zijn van dat Leeuwen daar slipt en dat de moa's dat eerste altijd de meesten kwamen werken om jou 8 uur de moa's die de garage hebben. En jongens dat zo'n 5, 6 uur afsluiten, dan giet hem dicht en giet licht uit en dan giet Leeuwen weer alleenig in die donkere ruimte. Zie je te wachten tot we meesten kwamen. En je niet haast geen dring, ja, dat is die bier in de koelkast. En wat cola volgens mij, maar dat weet ik niet meer zeker. En dat wie de situatie, dus ik wie heel schrijnend, dat echt toch van, oh. Dit is foute boel. En ik zeg eigenlijk dat het net goed is. Hoe hij met mij die... Maar hoe wie het gesprek? Ik denk dat we wel langer dan een uur gaan zitten. Wel oorloeren, denk ik. En ik wist natuurlijk een hele prut. Ingrid hier kijk al sprutsen voor een paar keer. Ik hier van wat oren van sprutsen. Ik wist dus wel een beetje wat er onder weer... Wat er in Spanje weer gebeurt. Dat het daar totaal weer de hoorn weer doen. Dat er weer omgestuurd. Dat er net naar een kliniek voor... En ik zeg meteen dat er... Ik denk dat ik het broek... Ik weet natuurlijk net zeker dat het op dat moment drogeerd weer. Maar ik zeg het wel. Van zover ik dat ik inschat. En dus in het begin werd het gewoon een heel algemeen praatje van... Nou, hoe gaat het? En wat doseer en gewoon toch vind ik het gewoon luchtig houden. Maar op een gegeven moment dacht ik wel van... Ik wil Orjan, dat er wat moet gebeuren. Want dit er in het verkeerd... Ik had zelfs letterlijk zien zijn. Ik zei, als die aan het eind van het gesprek... Ik zei, staat er ook eerst. Dan is het straks gebeurd, maar die. En toen zei hij, ja, dan maakt het dan niks uit en het iemand wil me helpen. En hij was heel vijandig toen op een gegeven moment. Dus dat gesprek kantelde de... Ja, om naar mijn toon was serieuzer. Want ik dacht, ik kan je wel luchtig een gesprek inhouden, maar daar ben ik net iemand wat van is mij. En ik ben ook net van plan om hier elke dag in te rieden om hem in de gaten te houden. Dat tegen het varen en dat is de energie die ik net wilde. Plus dat iedereen zei van hij moet loslaten worden, want
dat is de enige manier dat er geholpen wordt. Maar ik dacht, ja, ik kan het net op mijn hart krijgen dat ik nooit iets probeerd heb. Dus ik dacht, ik keer dan toch maar op een gegeven moment een gestrekt been in. Zien wat voor effect het had. En het effect wie? Dat er vijandig was. Hij vertelde dat er ruzie met alles en iedereen. Hij zei van waar had die steward? Had Jan Hendrik me steward? Had Freddy hem daar steward? Waar had die steward? Ingrid die meid zich nog haar. Zo waar dat. Ingrid maakt ik nog aan. Ja, ze moesten volgens mij in oktober nog de yieldzaken van een hotel regelen. En hij zei dat Ingrid moeilijk die. En ik zei van ja, ik wist dat wel zeker. Ik zei, met Ingrid had echt het beste maar die varken. Want je hebt me dat. Ik zei, hoe is het alleen met de fietsen in Spanje? Zei die de boekhouding, zei Marcus Skin, zei die alles. En zei, nee, dat is een kring. En ik zei, had ik het yield haar. En toen dacht ik op een gegeven moment van, het is tijd om voor te gaan. Had ik de dag daarna nog een WhatsApp naar hem gestuurd. Toen weer leuk dat er fruit in zit. Wist je nog? Ja. Ja, dus toen vroeg ik wel om wat er. Ik denk, ja, wat gezonde ding, maar. Die woede net. De appels en de bananen en de sinaasappels die woeden er net. Er waren 2 klanten die op oprit volgens mij. En er was nog een man die later in Nijzers kwam bij NH Nieuws. Die dat verhaal bij NH Nieuws vertelde dat hij hem nog reanimeert hier. Ja, die doen daar een beetje in. Ja. En ja, wat voor gevoel joeg dat? Dat hij daarom doen. Ik merk gewoon liever dat er het gespreksonderwerp soms een beetje naar de kant op stuurt. Echt? In de buurt kwam, ja. Hij wordt dan net hoe... tenminste, had ik dan altijd tangie hoe... zeg maar de kant op van Arkik of Derwij. Tenminste, dat doe ik. Dan... Wordt het en aan de gieten zeiden van... er hong een poster van Sint-Kelder's Her. En dan zeiden van, mooi weer dat, hè. En dat die mooie tijden. Dus, ja. Toen wist hij wij en... daarna geen contact meer aan? Volgens mij nee. Misschien niet 1 of 2 Facebook berichtjes. Maar hij was heel vijandig. Dus plus dat ik meestal zijn van, ik is beter net dan. Nee. Of zelfs volgens mij is Freddy zelfs leuk op mij worden. Ik me vaak herinneren. Dat hij zei, de gek dat stenen bezwest. Het is levensgevaarlijk. Omdat het te gevaarlijk is? Nou ja, omdat hij best wel wat agressieve dingen voorvond dat hij ieder van wien maken. En ik wist eigenlijk net wat van mensen en dat wist Freddy net om hem heen wien. En die agressie, ja, ik was vrij kwetsbaar dan natuurlijk. En dus ik snap Freddy's reactie wel. Maar op dat moment, ik snapte ook wel wat hij zei, want ik voelde me net helemaal senang daar in die ruimte. Liewe wie nog trouwt met Ingrid, die zit in Spanje. Wat gebeurde daar tussen hun? Ja, dat was ingewikkeld. Ze waren natuurlijk in onmeen en daar werden best wel dreigende taal uitsprutsen vanuit Leeuwen richting Ingrid. Dus dat was best wel ernstig. En wie dat vanuit Leeuwen of wie dat ik vanuit zien vermidden? Dat wie vanuit zien vermidden, ja. En wat voor dreiging wie dat? Dat ging om geld, spullen, dat soort zaken, ja. En wat dreigen ze dan mee? Nou ja, dat ze wel zeker geld hebben moesten om Leeuwen in stand te houden en dat ze oors wel maatregelen nemen zoen. Hoe wie dat voor Ingrid? Heftig, heel heftig. Ja. Zij had natuurlijk het geluk dat ze in Spanje zit, een heel eind rouw, maar het is pittig. Heel pittig. Angstaanjagend. Dat kun je wel stellen. En dan is het 14 januari 2023. Het bericht dat elke niem misschien bang voor wie kwam. Wij zoen in het dorp een feest en we waren in de voorbereiding daarop en ik was bij vrienden. En ik wilde 3 keer bellen en ik ben net altijd heel snel van de telefoon opnemen, maar ik dacht op een gegeven moment, dit gaat weer heel wild. En toen was het Jan Hendrik. En toen hield ik direct wel in de gaten, dat is niet goed. Want Jan Hendrik belt nooit 3 keer achter elkaar. Dus ik bel hem terug en hij zei, Leeuw is daar. Nou, daar sta je dan. Ik zei, en nu? Hij zei, ja, we moeten naar Monijn, de politie is daar. Ik moet naar Monijn. Ik zei, wist dat ik mee gaan? Graag. Dus ik ben in de auto gestapt. Ik ben auto opgegaan, kan Jan Hendrik ophalen. En we zijn naar Monijn rijden. Nou, daar was de politie bij Ali. En er was al wat familie weer er. Gelukkig is die oproepen. Ja, en dan werd er verteld dat ze Leeuwen vonden reanimeerd haar. Maar dat ze het een verdachte omstandigheid vonden.
eigenlijk het lichaam in beslag namen haar en plaatselijk maken haar, omdat ze onderzoekje worden wat er eigenlijk echt gebeurd was. Nou, dan ging je terug groen. Dan ben je onwisse van ja, en hoe nu verder? Nou, uiteindelijk hebben we om jongens om nodig over telefoons gekregen van de recherche dat ze misdrijf uitsluiten. Nou, dat was voor ons eigenlijk wel een opluchting, want dan ging je heel dan een gekke situatie. En dan krijg je er natuurlijk mee te krijgen dat Leeuwen natuurlijk net een trots naar Nederlander weer. Dus ik had de familie adviseerd om niks te sissen en het stil te houden. En de familie wie een totale verwarring. En ze joegen echt bij me aan van, we willen toch graag naar Leeuwen, die lijn horen in het ziekenhuis, in het mortuarium. En we willen graag de spullen van Leeuwen ophalen. Dus ik zei, dan kunnen we dat doen. Dus Thomas die had onze taken naar de media oppakt. En wie ben via de Ausland die ik reisde naar horen. En dat was heftig. Dat was heel heftig. Dan ga je naar iemand daar die een tijd net zien had, wat je loslaten had. Iets wat je net hoopt te zien. En dan ga je naar het ziekenhuis. En dan ga je eigenlijk via de verkeerde ingang. Dat wisten wij net. Dan moeten we via al je gangjes naar het mortuarium. Ik maak er dat bewust mee, gelukkig Jan Hendrik en Ali net. Die winnen hier naar voren, denk ik, shock. En dan kom je aan bij het mortuarium. Nou, dat is dan een hele slechte film. Je komt bij een joren met al je lookjes. En daar zeg je nog een kaartje voor Leeuwen Wester. Nou, gelukkig zei de mevrouw, ze was hartstikke goed voor u. Die zei, nou, we hebben keurig netjes hier achter het gediende deadline. En je mij een BMC. Nou, de familie wil graag dat ik voorop ga. Altijd net cool dat ik hun was houden. Ja, is pittig. Nou, en dan ga je terug in en daar leidt er. En dat is vreselijk. Vreselijk om dat te zien, om dat te aanschouwen. Vreselijke setting. Zo wil je, dat is mensonterend. Ja, dat is voor de familie heftig. Een stuk emotie komt er bij vrij, bij een Hendrik en Ali. Woede, verdriet, het moeten accepteren. Ja, daar ben we er even best. Ik ben op een gegeven moment met Ali er weer uitgeraan. En Jan Hendrik woont nog even bij zijn broer blijven. En dan ga je via de achterdoor naar de auto. Dan wordt de poort voor je en ja, en dat is... dan vallen de stiltes in de auto. En toen moesten we nog zijn persoonlijke spullen halen bij het politiebureau. Bijzondere aangelegenheid. Kille bedoeling. Nou, uiteindelijk hebben we zijn spullen meegekregen. En dan gaan we terug naar, via Ausland die ik naar Monijn. Zonder Leeuwen. Mijn hoofdverdriet. En hoe moeten we hier verder mee? En hoe gaan we dit doen? Ja, dat is vreselijk. Wat ging eigenlijk weer juist zo goed? De jongen die zag de dingen en daar ga ik voor en dit. En dan was, er kwam weer vreugde kwam uit hem. Bij uw collega's van Noord-Holland Nieuws een heel verhaal houden dat hij hem reanimeerd heeft en dat het heel goed ging met Leeuwen. Dat hij hem ik zien. Uiteraard hebben we dat zien. Je mag het zo zien. Ik denk dat iedereen bij alle goede liefde natuurlijk meest kan helpen wil. Maar je mag het kennen. En Leeuwen weer een complex geval. En ik denk dat zij hem net helpen kon. En hij zal mij alle goede bedoelingen dit al gedaan hebben. Maar hoe kwam dat op de familieoer? Dat er iemand is waarvan je hem weet, nou, dat wie net kosher, dat hij zo'n verhaal naar boeten brengt? Nou, dat is natuurlijk hartstikke moeilijk. Maar het is net aan u om daar iets van te vinden. Maar het waren gewoon voor een bepaalde beeldvorming. Ja. Maar wij wonen natuurlijk heel graag de uitslagen van het autopsierapport.
We willen heel graag weten wat er ons verteld wordt. En daar willen we zeker op wachten. En daarom is ook dit moment, nou we weten wat er gebeurd is, dat we het juiste verhaal vertellen kunnen. Het ging net goed met hem. Ik denk dat het autopsierapport boekdeel aan speurt. En daaruit is blijken dat het zeker net goed met hem gaat. En dan komt de periode daarna. Hoe is dat voor mem Ali? Ja, dat is heel erg. Dat begint natuurlijk al bij het regelen van een uitvaart. Hoe ga je dat doen? Het is natuurlijk voor de familie hartstikke zwaar. Alles wat er gebeurd is om mensen onder de ogen te komen is heel moeilijk. Naast de familie Git, maar bij een bekendheid had dat een hele grote gevolgen. En daarom is er besloten om de uitvaart sinds Massa te doen, dat mensen zelf afscheid nemen kon en de rest in besloten kring te doen. En daarmee wie het voor Jan Hendrik en Ali een stuk rust. Voor Ali is dat nog steeds alweer hartstikke moeilijk. Ali wrakselt er nog steeds mee. De ene dag kiest de goed mijn leven en kiest de leeuwen goed verteren. En mij graag naar zijn foto's. Ja, de andere dag is dat lastig. En is Dan dat draait ze ingewikkeld. bij wijze van spreken om. Dan draait ze bij wijze van spreken om en dan is ze lulk. Dus ja, en dat soort dingen blijven. In alle gesprekken die we hadden, ben we eigenlijk tot de conclusie gekomen dat wij hem net helpen konden. Hij wie in onze optiek net te redden, dan hij hier zichzelf redden man. Hij hier zelf die keuze met zien maken. Dat konden wij helaas net voor elkaar krijgen. Ik sluit me eigenlijk wel bij Freddy, jongen. Ik denk net dat dit te redden is. Dat is eigenlijk een heel kwaad en heel hard antwoord. Maar hij moet het zelf willen. En ik denk, achteraf denk ik dat er toen bij waarom is West in Moenijn even. Ik denk dat dat inderdaad dan de laatste kans is best. En dat er daarna van hemzelf weg hier, misschien niet het van zelf ook wel vrede mee. Dat zou me net verbazen. En omdat het, toen ik zei van maar te helpen, zei dat de Safiander van Lip me maar. En ik zei van nou misschien, dit wordt een einde. Nou dan is dat maar haar. En daaruit bleek wel dat hij wist wel echt wel waar hij mee bezig was. Hij wist wel dat het heel slecht met hem ging. En dat het ook nog slechter met hem zou gaan en dat hij er met trots zou gaan. Dus ik denk dat er dat risico had er in ieder geval bewust nam. Ja. Hij wie die grens al oer. Ja, hij in gedachten niet, dat denk ik al vrede mij, maar ik toch wel toen ik daarbij kwam die kids net meer laten helpen. Dan moet er in coma rijden en dan zei iets. Ja. Of hij moet iets crimineels doen en oppakt worden en dan een soort van zijn van malle molen terugkomen of zo. Maar zelf, nee, nooit. Echt net. Wat wij zijn is zonder het wielren wiellieuwen er misschien al volle jaren net meer west. Hij had natuurlijk helemaal een periode aan. Hij had bij de jeugd een nieuweling gefietst en toen hij er eigenlijk op verkeerde paard kwam. En toen is er eigenlijk Troy en Hendrik en zijn ex-vrouw en mij weer op een fiets kwam. Als dat net gebeurd wie, denk ik dat we Leeuwen al eerder mist hier. Ik denk dat er al eerder een verkeerde uitslag nam hier dan. Dus eigenlijk is het wielrennen en het hutfietsen is eigenlijk levensverlengend voor hem geweest. Tot zijn vierde koer. Hij moest gewoon iets hebben dat er over slaven is koer. Nou, dat was op dat moment het wielrennen. Hij had natuurlijk fantastische dingen op de fiets, maar ik denk dat iedereen wel ergens bang is geweest voor dat er stopte. En wat nou? En dat bleek ik wel toen had Freddy de teugels ook wel wat vast in hun naam in de familie wat dichterop komen te staan. En toen Ingrid erbij. Maar ik denk dat iedereen op het moment dat hij zei ik stop bij mij, en dat wie ik al in een situatie dat er soms onvindbaar wie of dagen niet jaren. Ik denk dat iedereen bang is geweest voor dat moment. En ik denk dat zeker de mem en broer vanaf dat moment eigenlijk nooit helemaal de gerust op binnen West. Misschien een tientje in Spanje, dat toch, nou dat liep het goed. Maar ik denk dat ze dan volle mis waren dan ik daar natuurlijk. En ik dacht dat ook al. Wij zijn nog altijd blij dat hij toen weer is gaan fietsen. Want ja, hij had natuurlijk heel wat moois in zijn wielercarrière. En daar is de familie en daar ben we al heel trots op. En dat houden we maar mooi opred dan. Wat mijn ploegleider altijd zei, en dat is in het begin rammen, op een helte en het laatste eind naar de streep rammen. Het is heel makkelijk. We gaan natuurlijk weer op fiets krijgen. En dat is denk ik een hele grote redding geweest.